Hij vliegt, hij waggelt en hij zwemt. Hij kwekt voor jou en hij kwakt voor haar. Hij snatert heel wat bij elkaar. En als jij een liedje voor hem zingt, dan plonst, dan duikt hij en dan zwemt hij wat voor hem. Spettert de pater lekker in het water, ga maar vast naar huis. Hij komt een druppel later, spettert de pater lekker in het water. Ga maar vast naar huis, hij komt een druppel later. Je bent al op. Zeg, pa, er is iets helemaal mis. Hoezo? Wij hebben gisteravond toch in deze kamer geschaakt, hè? Dat is zo, inderdaad. Herinner je je dat dan niet meer? We speelden 5 partijen en ik won er 4. Geen wonder dat je er niet veel van herinnert. Nee, Henk. Ik geloof dat ik gisteravond door de stad wandelde met deze witte koningin. Dat moet je gedroomd hebben. Dat denk ik niet. Ik heb heel vast geslapen. Nou, je was erg slaperig gisteravond. Je bent een paar keer tijdens een partij in slaap gevallen. Ah. Wat is er? Ik herinner het me nu weer. Ik heb gedroomd, geloof ik. Over iets anders, Alfred. Wil je dat ik het ontbijt klaarmaak vandaag? Wilt u dat? Jawel. Een droom. Mijn vliezen in de sneeuw. In mijn tas. Zo. Dat is lang geleden, Alfred. Hoe bedoel je? Ik weet zeker dat ik je gisteravond nog gezien heb, hoor, Dolf. Gisteravond? Klets niet uit je nek, man. Ik heb je al meer dan een maand niet gezien. Maar jij was het toch, denk ik? Jij was het echt. Wat doe je nou weer raar? Waar heb je me dan gezien gisteravond? Weet je dat niet meer? Bij het huis aan de andere kant van de kerk. Wat is er, Henk? Je zat toch gisteren de hele avond met mij te schaken, Alfred? Nou, hoe kun je hem dan gezien hebben? Maar pa, ik weet zeker dat het... Zie je wel, Alfred. Je kunt mij helemaal... Maar, Geen gemaar, Alfred. Henk, jij zei toch dat je de hele avond met hem samen was, hè? Ja, kom op, Alfred. Zo is het wel genoeg. We gaan naar huis. Ik weet zeker dat ik Dolf echt gezien heb, hoor, Henk. Het was een droom, Alfred. Een vreemde droom. Zou het, Henk? Oh, alweer een inbraak. Denk je dat echt? Zou het dat zijn? We hebben de verdachte ingesloten in die molen, inspecteur. We weten nog niet of hij echt de schuldige is. Maar hij vluchtte weg toen we hem vroegen mee te komen naar het politiebureau. Tja,
Die vent is heel berucht, dat verklaart waarom hij wegrende. Maar we hebben onvoldoende bewijs om hem te arresteren. En het enige dat we gevonden hebben, zijn zijn pootafdrukken. Ja. Maar hij heeft een geweer, inspecteur. Is dat zo? Anders zouden we hem gemakkelijk hebben kunnen pakken. Oké, geef mij die megafoon eens. 1, 2, 3, test, test, test. Kan je me horen, Krabnagel? Ik ben inspecteur Holmes. Wij weten dat je daar binnen zit. De molen is volledig omsingeld door de politie. Je kunt niet ontkomen, begrepen? Wat is er? We zijn er met z'n vijven, inspecteur. En ik ben bang dat we niet kunnen zeggen dat die volledig omsingeld is, want dat is niet waar. Ach, kom nou toch. Dat weet hij toch niet. Maar onze commissaris zegt dat je niet mag liegen. Nou, een leugentje om best veel, dat mag best hoor. Jullie krijgen me nooit, vuile honden. Iedereen die dichterbij komt, schiet ik de plekken neer. We willen alleen maar met je praten over de juwelenroof. Ik laat mij niet bedonderen. Je kunt me niet zomaar opsluiten. Wij willen alleen maar met je praten. Ik kom eraan, Krabnagel, dan kunnen we onder vier ogen praten. Zo. Ja, ik zei toch dat ik zou schieten. Tove hond. Ja. Wat is er nou weer? Krabnagel. Wat is er dan met hem? Toen ik Dolf gisteravond zag, was Krabnagel bij me. In je droom zeker? Ja, in mijn droom. Is alles in orde, inspecteur? Ja, ik geloof het wel, ja. Dit gaat lang duren, denk ik. Het wordt nu heel gauw donker, dat wordt het. Dan komen wij meteen in actie. Begrepen? Jawel. Hij moet hoe dan ook ondervraagd worden op het bureau. Eens kijken of ik weer kan winnen. Nou, dat denk ik niet. Maar u moet niet meer zo lang nadenken. Belooft u dat, hè? Hoe kan je nou schaken zonder na te denken? Dat weet ik wel, maar u denkt veel te lang na. Zo lang kan ik niet wachten, hoor. Goed, goed. Ik doe mijn best. Jij mag. Oké. Laten we dit tempo volhouden, Henk. Probeer ik, maar niet de hele tijd, hè? Hupsakee, daar gaat-ie. Neem de tijd, hoor. U bent weer aan de beurt. Ik weet het. Heeft dat huis daarachter niet de vorm van een klomp? Huh? Jazeker, inspecteur. Wie is daar? Dit is de beste set. En nu ben jij weer aan de beurt, Alfred. Hé, hey, waar is Alfred nou? Goedenavond. Sorry dat ik u op dit uur stoor. Inspecteur Holmes wil me een paar vragen stellen, Henk. Ah, goedenavond, inspecteur. U kunt me alles vragen wat u wilt. U weet van de recente inbraken af, neem ik aan. Wij hebben zojuist Krabnagel als verdachte opgepakt, maar hij beweert dat hij nooit juwelen heeft gestolen en dat er een getuige is. Een getuige? Ja, dat beweert hij. En hij zegt dat jij die getuige bent. En hij zegt ook nog dat jij de schaakkoningin bij je had. Heeft Krabnagel dat gezegd tegen u? Ja, maar het klinkt nogal raar, vindt u ook niet? Ik geloof er helemaal niks van. Het is waar, inspecteur Holmes. Huh? Krabnagel viel me aan in de tuin van het huis waar de juwelen gestolen zijn en de schaakkoningin was bij me. Werkelijk? Dus wat hij zei was echt waar, meneer. Hij is geen inbreker, echt niet.
Maar wat ik zeggen wou, hebben de schaakkoningin en jij de echte dief dan wel gezien? Ja, maar het was te donker om hem goed te zien. En wie was het dan wel? Inspecteur, Ja, wat is er? Alles wat Alfred u vertelde, is wat hij zag in een droom. Hoe bedoelt u? Ik ben er echt van overtuigd dat het allemaal in zijn droom gebeurde. Ja toch, Alfred? Ja, dat is zo, geloof ik. Een droom? Je kunt geen getuige zijn als je iets in een droom gezien hebt. Hij heeft de hele avond met mij hier zitten schaken en is zelfs een paar keer in slaap gevallen, inspecteur. Is dat zo? Ik weet het zeker. Die schaakkoningin die bij jou was in de tuin klinkt ook wel erg dromerig. Goeienacht, inspecteur. Maar het is toch vreemd. Hoe weet Krabnagel nou dat hij in jouw droom voorkwam? Daar heb jij hem dan zeker iets van verteld. Nee, ik heb hem vandaag helemaal niet gezien, inspecteur. Dit is werkelijk een groot raadsel voor mij. Voor mij ook. Zo. Jij bent aan zet, Alfred. Ja. Wat? Dat had ik niet gezien? Oh nee, dit is een ramp. Nu ga ik verliezen, echt waar. U moet het niet zo serieus nemen, hoor. Jawel, dat moet. Wat moet ik nou doen? Ah? Oh, ik moet toch winnen. Ik moet winnen. Ik moet een goede set bedenken. Ik kan toch niet weer verliezen? Ah. Ik heb iedere keer... Ik moet iets bedenken. Iets... Alfred, wacht de woorden, Alfred. Hey. Je had beloofd dat je me mee zou nemen. Dus wat gisteravond gebeurd is, was geen droom? Natuurlijk niet. Kom op, Alfred, pak me weer van het bord af. Maar ik heb wel uw steun nodig vandaag. Wat zal Henk er wel niet van zeggen als je het te weten komt? Maak je maar geen zorgen. Kijk daar eens. Huh? Hij slaapt. Die wordt voorlopig niet meer wakker. Huh? Laten we gaan, Alfred. Huh? Oh! Waar gaan we naartoe, Alfred? Als u er geen bezwaar tegen heeft, koningin, dan wil ik graag Dolf gaan opzoeken om iets te weten te komen van hem. Dolf? Een vriend van je? Het is niet echt een vriend van me, maar ik ken hem wel goed. Gaan we weer vliegen? Ja, dan kunnen we hem veel sneller vinden, denk ik. Nou, geef me dan maar een hand. Ja. Zo te zien is hij niet thuis. Dat is wel een spookachtig huis. Wauw! Goed zo! Oh nee, ik schei er echt mee uit. Maar Dolf, waarom? Wat is er dan? Ik ben het zat. Ik word er doodziek van om mijn talent zo te verspillen. Dat is het gewoon. Maar dit is toch hartstikke te gek leuk? Dat is zo, het is ook leuk. Maar wat schiet ik daar nou toch mee op, jongens? Wat ik wil is president van Groot Waterland worden. President worden, dat gaat gewoon niet zo snel. Waarom genieten we nu niet van ons spelletje? Nou, jullie zijn toch echt veel te zorgeloos. Hé, daar heb je Alfred. Die komt hier anders nooit. Hoi, Dolf. Wil jij ook biljarten? Nee, ik wil alleen maar met je praten. Onder vier ogen. Hé, hey Alfred, zou je niet eerst je mooie vriendin aan me voorstellen? Dit is de schaakkoningin. Hoe maakt u het? Prettig kennis te maken. Ik ben Dolf en heet u welkom in onze mooie stad. Ik wilde eens een andere wereld zien, maar alles is nog zo nieuw voor me. Is dit nu een biljart?
Ja, mevrouw, ik bedoel hoogheid. Ik zal u laten zien hoe u dit speelt. Ziet u, hoogheid, hoe zou u het vinden om met mij eens wat andere plaatsen te bezoeken? Dat is erg aardig van u. Hey, Dolf, ik zei toch dat ik met je wilde praten? Ja, kras op, Alfred. Ik ga die koningin van jou nu de stad laten zien, weet je. Ik heb het veel te druk. Maar, Dolf! Hey, wat doen jullie? Laat me los! Hoogheid, ga niet met hem mee! Nou, Hoogheid, hou! Hoogheid! Mijn kroon, daar gaat mijn kroon! Huh? Haal hem alsjeblieft terug, Alfred! Jullie aandacht alsjeblieft. De kroon van jullie koningin is gestolen. Gestolen? Dan moeten jullie me allemaal meehelpen. Goed, dat doen we. Laten we gaan. Allemaal! Er is echter één ding, Alfred. Wat dan, hoogheid? Voordat de zon opkomt, moeten wij allemaal weer terug zijn op het schaakbord. Wat gebeurt er dan als u er niet bent? Dan kunnen wij nooit meer tot leven komen zoals nu. Dat lukt wel. U kunt voor de dageraad weer terug zijn. Prachtig. Dit is echt schitterend, hè? Hoeveel zou die waard zijn? Minstens 3000 goudstukken. Maar je hebt hem toch gestolen? Hoe kan je hem dan verkopen? Op de zwarte markt. Kijk, daar weet ik echt alles van. En ik heb hem niet echt gestolen, want eigenlijk bestaat hij helemaal niet. Ik heb hem afgepakt van een schaakstuk. Hè? Goeie genade, kijk eens, Dolf. Het hele huis is omsingeld. Wat? Hoe komen die daar nou? Haal alsjeblieft mijn kroon terug, liefste. Maar wees voorzichtig. Dat zal ik zeker doen, mijn lief. In de aanval! Lopen! Gestolen, hè? Wie, ik? Ik heb je gisteravond gezien bij dat huis van de inbraak. Waarom lach je nou? Begrijp jij dan niet, Alfred, dat jij nu in je droom leeft? Oh, nee. Je kunt helemaal niet bewijzen dat ik de dief ben, want je droomt het allemaal nu weer. Oh, nee. Dit is geen droom. Ik had al door dat je droomde toen je me in de kroeg voorstelde aan de koningin. Daarom heb ik die kroon gestolen. Ik geloof het niet. Oh, het begint weer pijn te doen, belachelijk. Zelfs in een droom heb ik nog last van die verschrikkelijke pijnen. Hoogheid! Oh. Mijn dank is groot, Alfred. Waar is iedereen? Ze zijn al naar huis.
U moet ook opschieten, want uw man vertelde mij dat als u voor de dageraad niet terug zou zijn op het schaakbord, dat u dan nooit meer tot leven zou komen. Het is al te laat. Hé? Maar hoogheid! Ik heb er lang van gedroomd om ooit de zon te zien opkomen. En dat met mijn eigen ogen te zien. Hé, hey, Alfred. Kom op, wakker worden. Alfred. Ik was ook zomaar in slaap gevallen. En dat terwijl het zo spannend was. Hoe kan dat nou, hè? Oh, de zon is al op. Ja, nou en of. Vooruit. Zullen we verder gaan? Goed dan. Ik geloof dat u aan zet was. Ja, toch? Hè, pa? Ja, dat klopt. Wat vind je hiervan? Dan zet ik deze. Huh? Dat is toch niet mogelijk? Ik geloof dat ik nog zit te slapen. Ja, ja. Ik zie al wie er gaat winnen. Nog niet. Nou, Henk. Neem er de tijd maar voor. Dat zal ik doen, ja. Dank je wel, Alfred. Ik had het echt naar mijn zin. O, koningin. Ik ben vandaag zo vrolijk, zo vrolijk, zo vrolijk. Ik ben behoorlijk vrolijk, zo vrolijk was ik nooit. Ik was wel vaak heel vrolijk, heel vrolijk, heel vrolijk. Maar zo behoorlijk vrolijk was ik nog toen nooit. Soms is hij ongelukkig, ontzettend ongelukkig.